De eerste keer dat we verkering kregen, wie ik 13 en Henk wie 15 en dat wie in 1963. Nou, dat viel heel erg speciaal. En hij wie een avontuurlijke jongen. En ik weet nog hoe gruwelijk bleed ik wie, maar elke keer dat we verkering kregen, dat we de eerste keer, de tweede keer, ik wie zo verschrikkelijk bleed. Ja, de tweede keer dat we verkering kregen, dat we een oorlog letter, denk ik, want ik ben toen naar zee ging als matroos op de kustvaart, naar de ULO. En toen kwam ik weer om en toen kregen we weer verkering. Een soort van thuiskom. Iedere keer dat het weer ongie en we ergens stien, dan is het echt een gevoel van, ja, dit is het. En dat hinbed, dat hebben we nu nog. Nou, dit had nou even tijd nodig, dus dat komt dan helemaal goed. En dan wordt het eigenlijk altijd wel een lekker soepje. Dus goede dingen had tijd nodig. Ja, goede dingen had tijd nodig. Je krijgt dus in de relatie net even tijd nodig. De tweede keer toen zie ik op de Rietveld en toen hoor ik dat zij op Overton 208 mennen. En op een gegeven moment dacht ik, nou, ik ga gewoon hoor. Nou, we hebben uren hebben praat. En Op die trap gewoon zo. op de trap. En toen ben we mij nog letter naar boven gegaan. Toen ben we voor de eerste keer staan best mij hoor. Ja, want voor wie altijd, ja, dat hè. Maar toen ben ik staan best. Nou ja, toen had ik een boot gekocht in Amsterdam en dat helemaal verbouwd. Maar dat weer een verwarde tijd. Met alle stromen spelen. Wij wisten net bij de ding naar Tagien, er komt een wiet om de hoek en dat in die verwarring is eigenlijk het bij Utrecht. Toen is zij voortgegaan in 71 en ik ben haar bij het ziekenhuis in 91. Ja. Dus even een pauze van 20 jaar. Even een pauze van 20 jaar. Nou, we gingen gewoon een dagje uit als we in Nederland kwamen. Dan kwam er bij mij, bij mijn gezin. En dan gingen we daar naar Amsterdam, naar het museum of naar Hoorn. Werden we hier gewoon een dag uit. En dan gingen we weer voort naar zijn familie en weer naar Amerika. En dat weer het eigenlijk. Maar de klik wie er wel? Ja, dat had eigenlijk nooit voortwest, maar dan list het net daar. Want de heeft gewoon een goed leven. Ja, dat is het meer, ja. We hebben allebei een goed leven en een partner en dat wil je gewoon goed. Ja, maar mijn partner ook, dus, goed. Dat list ik net daar, maar de wie wel wat. Dat kan ik net ontkennen. Het is correct alsof mijn partner weer dan zei dat het weer al heel goed, maar correct dat er in de kern van alles dat er altijd wat miste. En dat wie zij. Maar ik weet nog wel, toen de brieven begonnen in 1991, toen zei mijn vrouw, wij zijn nog beste vrienden, we zijn scheiden, maar we zijn nog steeds beste vrienden. Die zei die brieven en ze moest bijna goed, ze werden bij hem uit nog gaan. 2005 is Ruud overleden en toen dacht ik in 2000 zo'n, ik ga niet eten, ik mag gezien. En toen dacht ik, wat was Noord-Wallenstad juist? En toen ben ik 4 dagen bij me geweest. En toen had ik het besluit genomen om terug te komen. Het laatste stukje te gerren is voor u, denk ik, waardevoller dan een heel leven te gerren. Ik weet het niet. Het is een beetje dubbel, dat wel. Het heeft dus echt vormt zoals we nu zijn. Dus jouw keer verkering. Ja. En nou, je bloot erbij? Ja, je bloot erbij. Ik dacht er wel. Ja. We worden gewoon. Absoluut. Dat maakt mij nu naar daar.